zaken, dus je wil helpen in de winkel. Lekker beetje vakantie. Ho! Schiet iemand in een man. Oh, zaken. Lukt het? Lukt het die man wel, hé? Hoi, hoi. Hey, hoi. Is het een koor? Nee, een koordenvlog. Oh, eerst glorie. Wat is het fris net, jongen? Wat zit dikkie. We zijn onderwijs naar het gemeentehuis, want we kennen de nieuwe ID-kaarten ophellen. Die lezen al een paar weken kleer, maar toen weer die ziek, toen kon het net. Nou, en nou eindelijk ben we er al weer. En ga ik een afspraak met je kind. En dan geven we de ID-kaarten ophellen. Ik ben benieuwd hoe hem erop staan, hè? Fotokamer wel zien, hè? Ja. Shit, zinnen loopt erop. Ja, joh, een centje eraan bieden is alles wel. Vier strekza. Of een justermentje. Gaan we er niet keer het centje bij? Ja, en wist je maar hij de Zandstrui west? 3 uur s'nachts. Zaken die Soe en moest een keer mij. Nou, en moest het weer of net? Nee. Nee. Alleen een keer met je trekken, want dan hoeven we net zo volle dingen. Nou, en een keer op de sneeuwlei, hè? Ja. Want dat is wel heel leuk. Dat Wie leuk. Zandstrui was een heel heen rieden, dan struist even en dan was we verder rieden. Ja. Maar dan maar wel heel 4 rieden. Dus wie toch wel wat dreef vandaag. O, s, I, Wat? Donzeni. Dozijn zit er. Dozijn. Oh. En dan een plakje voor uw zaak al. Oeh, shit, dat kan ik ook weer vooruit. Ik kan heel aan de kant. Zo, doe maar. Ik heb hem wel achterin steken. Piep, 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 piep. Zo, net verder. Want een boem is home, maar mag wel net, Ik hoor. zei, die zei tie, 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 tie. Van Doe dat. Tomke, Mansje, Sabrita. Het Tomke mandje altijd blier. Tomke mij een krul in het hier. Gouden warmte hier. Dan stoppen we het bordje even intoetsen. Ja. Nou, hoe zit het? Van Ilda, wat meer? Ja. Even dit. En auto. A few moments later. Nou, waar gaan ze binnen? Zie je maar wel even zien, letten. Ilda? Ja. En zaken. En dan stik nog een eigen naam schreeuwen, hè? En Hildo net. Kun je maar op vakantie? Ik hoop dat het er ook is al, hè? En dan gaan we, dan gaan we wat broodjes halen. Auw. Oh, Lux, wie zag van de heren? Oh, denk erom, de valt hier. Dan hebben ze het te duwen voor. Wie gaan naar de winkel? Yes. Doei. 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 Gaan we eens eerst op start drukken op het schermpje? Ja? Dan? Nee? Ja, kom maar eens. Hier, dat is de streepjescode. Hier. Ietsje heen. Knippen. Ja. En dan dus naar overzicht, die reden. Pak er net. Nee. Ja, klaar. Gelukt. Dan maak je me in de bak dan. Yes. Jouw plus. Ja, hier dan. Ja. En doekjes nog aan. Oh, nee, heel leuk. Jazeker. Ja, zakelijk is je wil helpen in de winkel. Helemaal links in de hoek. Nee, naar onderen. Dus je pakt maar die. Hup. Ja. Schiet die maar in een man. Oh, zaken. Lukt het? Lukt is die man wel, hé. Zie je? Yes. Nou, naar de kassen. Dus dan kan je wat voor Famke maar nemen, met Famke direct. Die gaat vast even wandelen. Zeker, kijk toch. Yes, zwaar. Lijkt het wel best een visje, hé. Hengel mij. Lekker. Lekker, jongen, hè. Lekker beetje vakantie. Ho, ho, man. Kassa 4 gaat voor Wat ben we handig, meisje klaar, hè? Samen. Ja. We hebben het samen, mij, vooral met Jim en mezelf. Kun je die pakken? Ga er.
Lucht ophouden. Zo, we hadden buiten binnen, we hadden pampers. Winkelcentrum. Winkelcentrum, zeg het hier. Dan... Auw. Zo, wat je? Hoi. Ik haal appeltaart. Oh, ik kom erop. Yay. Oh, wat je? Op mijn pibben. Oh, mijn pibben. Nou ja, appeltaart hebben we dus hellen. En donuts voor die en Famke. Van familie van Famke. En we hadden ID-kaarten binnen. Gaat het dan net samen op? Nou, dan heb ik een mooi eerste beestje even aan. En dan gaan we dan lekker een bakje koffie doen met mijn pibben. Lekker, die is van de goeie. Smaakt het? Ja, lekker. Mooi. Ja, ik kan zien zaken doen, maar wat. Ik weet het wat erin zit. Lekker? Zaken Koen heeft meer water, dus die eet vast een donut op. En om alboeren doen we een bakje koffie dan, hè? Heel lekker broodje. Zie wat je zaak? Al je iers op het sleet. En het jas lijkt het helemaal wit, hé. Ja. Dit is het mooi. Kijk, Jeske denkt, wat is dit? Die had ik nog nooit iers jongen, denk ik, hé. Kist er nog net voor direct opstaan, hè? Altijd eerst een heid of memfree op het kind. Direct nog wetten. Ja, daarom. Het lijkt het wolf is het tegen, maar het eerst een paar dagen goed vriezen en dan pas kist er opstaan. Ja, bakken. Leuk zo'n papa daar. Kijk mooi, ik moet zien weer een bakje van, hoor. Jeske is ook in het zon, hé. Vind je het ook wel leuk? Ik wist er wel even Famke. Hij is een beetje druk, hè? Een lietse beetje. Ja, een beetje druk. Snap tante hoor, hè? Er zijn zaken pakken. De zaken pakken? Ja. Nou, dat is net eerlijk. Zaken had voorsprong. Dat komt hier, jong. Je doet net, Famke? Oh, Nee. Oké. Een broodje. hartstikke Hartstikke lekker broodje. Tante had ook nog taart, hé. Oeh, lekker. Oké. Oké, vind je dat wel lekker? Love. Hoi. Hoi, hey, hoi. Dag. Hey, hoi. De balhut? Ja, ik weer heel snel een shit rotiers. Oh, Is goed. het is een ijsbal. Oh, mijn shit. Zeg eens dat, hé? Ja, dat doe ik. Doe nog eens. Je doet gewoon niet. Ja, ik ben zo sterk. Oh, hier heb ik wat nu weer. De lucht te bevezen. Ja, we gaan naar de geitjes, jong. Kom. Lekker eten. Lekker eten, want door een keer. Weer met thuis. We gaan een stempel in, hè? De nieuwe stempels kregen we van Beppe Klaas, hè? Wat is dit? Wat is dat? Een takje? Bamstam of zo? Dit is een vogel. Lekker vogel. Een papegaai. En wat is dit? Een bom. Een vogel, nee. Lekker een blomk of zo, denk ik. Bladjes. Bladjes. Avocado. En Hoort. Ja, het is een soort junglehoort. En flamingo. Flamingo. Bladje. Koffer. Rijskoffer. Nou, jullie wat stempelen, Ik hoor. zie er al een paar dingen. Het is dan weer makkelijk, hè? Welke haken weer? Ik wil ze alle hier even uitproberen. Oké, ik ga de palmbeer. Ja? Ik ga de banaan op. Ja? Ik ga de vogel. Ik ga de tent op. Ik ga de vriendenvogel en de hoed. Ik wil ze alle hier eens bezieken. Begin bij de eerste. Welke ga ik nog net? Ik kan nog geen. Ik kan. Zit ik gewoon een stukje daar? En die teken maak ik net dat ik dezelfde had. Nee, toch? Die groen. Ik kan erop. Ik ga het goed genoeg druk, jongens. Mijn maat misschien even een oermaatje. Nou, maar ik krijg hem er nooit weer precies op, joh. Die zit echt naar jou. Papegaai. Ja, vroeger heb ik papegaai genoemd. Nee, ik heb 2 papegaaien genoemd. Hoe heet het? Een ara. Met blauw en geel. Voel ik zo mooi. Ja. Daar heb ik een foto van. De ene heet Larre en de andere heet Roya. Ik ben toen naar Pakenheim gegaan en nu ben ze ergens in een, ja, hoe mag ik zeggen, in een heel groot foyer. Daar werd ze al je vriendjes zijn, werd het heel mooi. Dat vonden we toch wat mooier, hè? Daar hadden ze echt alle ruimte. Wie mooi heel leef, die kon ik een beetje praten. Die zei dan, hallo, hallo. Echt? Ja, Paken, zei je dan. Als de doorheen is, dan zei hij wel, hallo. Goeiedag. Nee, dat zei het. Hij zei wel hallo. Echt super mooi, wat een zaken. Wauw.
Dus we zijn al even in het bakje. Hoor. Nou, zaak ik iets even poetsen. Ik zal even wat was doen. We hebben jullie een mooie dag, hoor, jongen. We gaan de ID-kaarten ophellen. We gaan lekker taart eten met chibben. En we gaan even stempelen. Top, bij. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je en zet hem. Blauw van mij. En via net de chillen te downloaden van je tablet of telefoon. Op een night vlog. Hoi hoi.